Op een foto met een dino, waar wil dat nou net? Het koeioert in Serhusterveen. Het centrum waard omdoopt naar Jurassic City. De dino's binnen grote replica's van de prehistorische beesten, afkomstig van een attractiepark in Azië. Ondernemer Peter Wassenaar uit Serhusterveen had Kwartlien in totaal zo'n 40 van deze dino's kocht. Hij biedt ze aan op een veiling. De band vinden het maar wat mooi. Als ze cool zijn. En waarom vinden ze cool dan? Omdat ze er mooi uitzien. Ik vind hem echt heel erg cool. En waarom dan? Kun je dat mij uitleggen? Nou, ze zijn ook wel moeilijk na te maken, want die doen ze ook weer heel veel werk over. En ze maken ook echte geluiden en ze bewegen. Zou jij er een willen hebben? Ja. Wat zou je ermee doen dan? Voor de tuin zetten en iedereen ermee schrikken laten. Nou manje 5 maaien is er een officiële sjochtdag in de loods van Wassenaar onder Meander in Serhusterveen.